Durante visita relámpago del Ministerio de Justicia de Holanda, señor Van Weel, ayer, un cosco abindilanti repetidamente da falta di personal na cuerpo di Aruba con por resolver zaken. Het al het een issue. Ja, capaciteit is een vraagstuk. Overigens is dat niet onbekend voor mij, want ook in Nederland is het moeilijk om de politie volledig gevuld te krijgen. Dus we moeten ook creatief nadenken. Hoe gebruiken we nou slimmere middelen op een andere manier, meer innovatie, om toch diezelfde politiedienst te kunnen bieden. En daar loopt Aruba echt in voor. Un dia tema nanco a discutir também de situação com Venezuela e com Holanda. Também a situação aqui para Aruba. Nou, het is natuurlijk heel goed dat men ook met die radars in de gaten houdt. Wat gebeurt er nou tussen Venezuela en Aruba? Dat is altijd relevant. We weten natuurlijk nog niet wat nu de nieuwe termijn van Maduro, die hij onterecht heeft geclaimd, betekent voor de situatie in Venezuela zelf. En of dat gaat leiden tot meer migranten. Maar met die radars is er in ieder geval goed zicht op wat er hier allemaal gebeurt. En dat geeft waarschuwingstijd. Costa Seguro. O minister queda impressionado sua visita na toda parte do corpo policial de Aruba e Aruba in general. Het was kort, het is altijd te kort. Ik ben hier vanmorgen aangekomen en ik moet nu alweer weg. Dus minder dan een dag. Dus ik kom terug. Maar mijn eerste indruk is hartstikke goed. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben echt onder indruk van hoe Aruba de zaak onder controle heeft. O ambiente estava sendo bom que a minister arrunga partido de futebol com o alto comissário de polícia. E depois, dat de back para o aeroporto para visitar a seguinte isla, em caso aqui, a isla de Corsó.